Nummer 10 Telstar ontvangt de nummer 5 Volendam. Het verschil is 4 punten in het voordeel dus van Volendam. Een makkelijk middagje voor de ploeg van Hans de Koning. Dit is de 8e minuut. De voorzet vanaf de rechterkant en Correia die hem in eigen doel schiet. Koster claimt de goal. Maar in de herhaling kunnen we zien dat het wel degelijk Correia is die laatst de bal raakt. 1-0 dus voor Volendam dat afgelopen week werd uitgeschakeld in het bekertoernooi door de amateurs van Rijnsburgse Boys. Vanmiddag deed het een stuk beter. 2-0 hier door Michiel Kramer die wel helemaal vrij staat na de paas van Van der Werf. Dit is weer Van der Werf richting Kramer. Krijgt die bal dan terug, neemt hem in één keer op de slof. En dan is het 3-0. En 3-0 is ook de eindstand. 3 punten voor de ploeg van Hans de Koning. Nou, een makkelijke middag.